De vrouw die juist in Sint-Niek met zin een paar jongens van 14 onrieden had, zou dat dien hebben omdat de jongens haar hoen hield in de narren. De vrouw zou er al een schoft spul hebben maar de jongens. De vrouw die het juist mij opzet zin op een jongens in, een van de 12 uit zwier verwonden in het ziekenhuis in Greens. De oren jongen moest naar het ziekenhuis op Jereveen, maar is intussen weer thuis. De vrouw zit vast. In het siesfabriek van Friesland Campina in Gerkes-Kleester is asbest voen. Het gaat om een deel van het gebouw dat net bij de grote brand van 2 weken in belutsen weer. Het asbest is voen bij het opknappen van het gebouw. Het spul moet verwerken worden, maar werkers dragen speciale kleren om haar te beschermen. Buiten het terrein is nevens een wat vierder geen gevaar. Bij een ongeluk op A1 met Jereveen is juist de bestuurder van een bestelbus verwonnen rekken. De man kwam van Drachten, hij rekte in de bocht van de oprit van de A1 naar de A32, de macht door het stuur kwijt en kwam in de berm te lanen. De bus bedaar op een kop naast de dik. Het slachtoffer is de brandwacht uit de bus hellen. Joen en vannacht om de kust komen ze flinke buien, met tonger en zwiere windstjetten. Het wordt een gratis fitje. Morgen ik buien, maar windstjetten. Het is dan 20 graden en het ziet een matig onthudde zuidwestenwind.